Hallo, leuk dat jullie weer kijken. Wat ga ik jullie deze vlog laten zien? Een aantal jongens hebben een certificatenbak gemaakt. We gaan aardappels snijden. Maar dan niet met de hand. En ik ga bij Bart Agro Mechanisatie langs. Ja, als we aan het oogsten zijn, dan slaan we hier altijd kaart op welke ras dat erin zit. Ik heb nu bezoek van 4 jongens uit Emmeloord. Die hebben daar wat voor bedacht. Wie zijn jullie en waar komen jullie vandaan? Nou, hallo allemaal. Wij zijn 4 jongens van certificatenbak.nl. Wij zitten op het ROC Friese Poort in Emmeloord. Wij doen de opleiding vakman ondernemen. En wij hebben een product bedacht voor de certificaten makkelijk bij elkaar te houden. Nou, ik ben benieuwd. Laat maar eens kijken wat jullie voor moois gemaakt hebben. Nou, wij hebben hier dus, zoals jullie zien, een bak gemaakt. Het is eigenlijk gewoon een ijzeren bak waar de kistenlabels van Jillis kunnen hierin. Je doet ze er gewoon zo in. Dus ertussen een plaatje door. Nou, dan kun je ze zo, deksel dicht, zo afscheuren en op de kist nieten. Dat is het hele idee. En waar laat je die bak dan? Die bak die, wordt meestal gemonteerd op de heftruck. Dus ik had hier al even een mooi plekje gezien. Kijk eens. Ziet er hartstikke goed uit zo. Hoe zit die vast dan nu? We hebben hier onderop 2 magneten gemonteerd. Er zitten mooie beschermrubbers op. We hebben ook om de lak gedacht. Dus we beschadigen geen lak en houden het helemaal netjes. Mooi zo. Dan hebben we er nog een mooi bakje naast voor de niet-machine. Die kun je er zo inleggen. En ook zo eruit pakken. En dan trek je zo in uit. Scheur je af. Loop je naar de kist. Nou. Zit hij erop? Hartstikke mooi. Prachtig. En waar kunnen de boeren nu terecht, of de bollenboeren, of een ander bedrijf die deze doos willen hebben? Nou, u kunt kijken op onze website www.certificatenbak.nl of we zijn te vinden op Instagram en Facebook. Oké, dankjewel. Ik ga even bij een boer kijken die aardappels snijdt. Dat is bij Gert-Jan van Tilburg. Gert-Jan en Peter Rozen die doen samen een akkerbouwbedrijf. Op het ene bedrijf slaan ze de aardappelen op, de pootaardappelen, en op het andere bedrijf slaan ze de uien en de winterpeen op. En op dat bedrijf worden ook aardappels gesneden. Ik ga even een kijkje nemen bij een collega-boer, Gert-Jan. Ze hebben net een vracht aardappels aangevoerd. Een beetje talkpoeier erop gestrooid. Dan glijden de aardappelen beter. Veiligheid, alles. Dat was de beveiliging. Gaat hij nou weer automatisch aan, Gert-Jan? Ja hoor, hij gaat gewoon weer aan. Kijk, dat mocht ik eigenlijk niet doen, hè, dit. Kiek. Ja, kan wel. En weer een beetje talkpoeier erop om de wondheling te versnellen.
talkpoeder van de billetjes. Voor de billetjes. Voor de baby's. Nog even voor de droog, want even natuurlijke lucht er gewoon doorheen. En hij moet het goed dus even, dat verkeuringsproces moet gewoon even plaatsvinden. Voor, zeg maar, en dan kan hij eigenlijk gewoon direct de grond in. Maar waarom ga je nou ook snijden? Wij snijden eigenlijk enerzijds een kostprijsverlaging. Ja. Want die bovenmaat van pootaardappels die gaan altijd meteen de consumptiemarkt in. Ja. En die worden dan niet, ja, het is eigenlijk doodzonde. Want er zit heel veel tijd en energie in. Zijn we, nou, weet je zelf met de selectie en alles, om er een mooie aardappel van te maken. Maar als je hem zo in de grond doet, is de aardappel van nature eigenlijk een beetje lui. En is het eigenlijk mooier om hem wat te kietelen en met draaien op dat alle ogen actief worden. Nou, het ultieme stressmoment voor zo'n aardappel is eigenlijk gewoon door midden snijden. Ja. En dan heb je gewoon, dan worden alle ogen ontwaken en dan krijg je meer stengels. Dan heb je eigenlijk dus een mooiere, egalere opkomst van aardappels van 2 gesneden ten opzichte van 1 hele aardappel. En daarbij, het bootgoed is dus goedkoper. Ja. In het buitenland doen ze dat heel veel, hè? Ja, maar dat is te maken ook een beetje met de grond. Kijk, want je maakt toch een bond. En de grond is daar toch wat droger en alles. En dat je dan toch daar besmetting en verrotting plaatsvindt. En ja, het Nederlandse klimaat is daar niet helemaal geschikt voor. Als er nou boeren zijn die willen poten snijden, bij wie moeten ze dat weten? Bij mij. En hoe heet dat bij mij? Dus de tweeslag. De tweeslag. En op de website www.detweeslag.nl kan je van tal van informatie vinden erover. Okay. En anders mij even een mailtje sturen. Ja, goed. info@detweeslag.nl. Ja. Nee joh. Dus nee, wij doen dit al vele jaren. En ja, het is voor ons een hele gunstige tak, zeker in deze periode, om dat zeg maar bij te doen. Maar deze aardappels die gaan nu naar een consumptieboer, hè? Dit worden de aardappels voor patat. Oké. Want als een pootgoedteler dit doet, dan moet er extra onderzoek uit. Als je als pootgoedteler met gesneden uitgangsmateriaal aan de slag gaat, dan valt je hele bedrijf onder de verzwaarde toetsing. Met de bruin rond ring rond discussie. En ja, dat moet je niet willen. Nee. En, maar gewoon als consumptieteler gaat dat prima. De voorwaarden wel, gekeurd, gekeurd pootgoed. Ja. Niet rotzooien, gewoon gecertificeerd pootgoed. Nou, het ziet er allemaal super strak uit, Gert-Jan. We doen ons best. Succes. Super, hè? Werkt super. Ja. Ik sta hier bij Bart Agro-mechanisatie. Wie ben jij en wat is je functie hier? Ja, goeiedag. Ik ben Gerbert Kuit en mijn functie hier is magazijn. Verantwoordelijk voor het magazijn en een stuk administratie. Verantwoordelijk voor de vestiging hier in Emmeloord. En nou ja, we hebben natuurlijk al een heel aantal jaren een vestiging in Biddinghuizen. En sinds kort is dat uitgebreid met de vestiging hier in Emmeloord. En wat zijn jullie dealerschappen hier? Wat verkopen jullie allemaal? Wij vertegenwoordigen hier de merken De Wulf Miedema, Ja. VGM, Keepers, Verbo, regeninstallaties en struik, frezen, Techniek. Genoeg te koop. Ja, we hebben hier een aantal mooie merken ja, aan te bieden. Ziet er allemaal mooi uit. Ik ga nog even een rondje lopen. Ja, super. Succes. Ja, dankjewel. Een uienlader om uit te laden uit Zwat. Een 4-rijige snarenbedpootmachine voor in de 3-punts hefrichting. Voermengwagen. Een aardappelpootmachine, alles in een werkgang combinatie.
aardappelselectiewagen, aardappellooftrekker, een 4-rijer, kistenkantelaar en een getrokken 4-rijige snarenbedpootmachine. Dat was hem weer van de week. Bedankt voor het kijken en tot de volgende vlog. Ik hoop volgende week de pootmachine aan de trekker te gaan doen.